Wat deed u op 25 november 1975? 25 november 1975. Dat is een hele tijd terug. Wat ik me nog kan herinneren, tegen die tijd, bij de overdracht 25 november 1975, was ik even in het stadion om dat mee te maken. Tot 12 uur, die overdracht, door toen gouverneur Ferrier. En daarna, na de festiviteiten daar, kan ik me nog heugen, zijn we de stad ingegaan met een paar vrienden. En wat deed jij toen, 1975? Ik was niet eens geboren. Ja, dat klopt, ja. Ik ben in 1996 geboren. Oké. Dus het is 21 jaar daarna ben ik geboren. Dus 25 november. Nee, heb ik niet meegemaakt. Heb je niet? Nee, dat klopt. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.